Kijk me aan, wil je dat ik blijf of zal ik gaan? Deze nacht hangt er iets moois in de lucht. Dat is mijn nieuwe single, Mag ik bij je blijven of wil je dat ik ga? Ja. Nou is dat weer een solo-single. Ja, dat klopt, maar dat is ook hetgeen waar ik mee verder ga in principe. Willem Mulder solo. En daar heb ik natuurlijk een start meegemaakt met een Gouden Ster. En Mag ik bij je blijven staat vervolg op. En over 2 maanden ligt er een heel mooi album in de winkels. Ja. Betekent dat ruzie bij de Havenzangers? Ach, de mensen hebben al zoveel daarover in de pers. Iedereen heeft het over ruzie, zelfs slaande ruzie. Van alles. Nee, we hebben absoluut geen ruzie. Maar de prioriteit ligt voor mij, en dat is voor de toekomst gezien, meer bij Willem Mulder nu als bij de Havenzangers. Dat klopt. Dus we doen nog niks aan de optredens, er staan nog optredens. Mensen kunnen ook nog boeken. Maar er komt wel een einde aan de Havenzangers. Ja. Oké, dan het eigen repertoire, een hele andere weg. Ja, het is wat nieuwer repertoire, het is ander repertoire. Maar goed, bij mijn optredens die ik doe, solo-optredens, komen ook de grootste hits van de Havenzangers nog steeds voorbij. En waarom? Omdat ik daar hartstikke trots op ben. Ik bedoel, we hebben er nog in 30 jaar gigantisch veel en hele mooie dingen gedaan. Ik ben daar hartstikke trots op en dat wil ik ook met mijn solo-optredens, laat ik dat nog een keer horen. Ook gewoon omdat ik het hartstikke mooi vind. Je bent altijd op zoek naar liedjes. Ik heb een x-aantal mensen die liedjes schrijven. Ik schrijf zelf ook heel veel liedjes in combinatie. En als er nog mensen zijn die hele goede liedjes hebben, dan hou ik me altijd aanbevolen. Want een goed liedje is en blijft een goed liedje. En je bent met elkaar, je bent bezig. Je gaat dus een demootje maken, je gaat dus luisteren. En je weet wel, van het een komt het andere. En dan heb je voor je gevoel, zeg je op een gegeven moment, hé, ik heb een goed liedje. Mag ik bij je blijven? Of wil je dat ik ga? Ik voel dat je twijfelt, nu ik voor je sta.